Hallo en welkom bij een nieuwe video. Deze video is aangevraagd door een van de kijkers in de stream. Hij vroeg, heb jij nog tips voor furnaces en grote furnaces? Vandaar deze video. Ik heb hier 4 type furnace rooms die ik gebruik. En ik wil ze even allemaal met jullie doorlopen. En dan gaan we ze ook even bouwen. En we beginnen bij de simpelste. En dit is de standaard 2x2. We hebben de furnace floor. Die eigenlijk geen space opneemt. We hebben de furnace honeycomb. Dus dat je je honeycomb opvult met furnaces. Dit zijn eigenlijk de 2 meest voorkomende manieren om je furnaces te gebruiken in een kleine base. Maar als we het nou hebben over grote furnace rooms, dan pakken we eerst de nieuwe. En heel nieuw is hij niet. Maar dit is de enkele furnace in een huisje met roofs. Eentje die dus volledig afgesloten is. En dus niet niet geloot kan worden. Door simpelweg ergens tussendoor te glitchen. Deze beestjes hebben ook minimale upkeep. Kan je vergrendelen met 2-3 deuren. En je hebt genoeg ruimte voor kistjes en voor je cupboard. Beestje 2... houd 2 vast. Dit is een veel voorkomende. Je hebt 2 furnaces. Je moet een beetje klippen hierdoor. En hij is vergrendeld met de standaard floor grills. Mijn persoonlijke favoriet is deze. Deze kost heel weinig upkeep. En de efficiëntie eruit is immens. Je doet alles met high external walls, waardoor je upkeep super laag blijft. Cupboard zit daar. Dan heb je hier je furnaces. Nou, hoe maak je dit allemaal? We gaan daardoor eerst even alles verwijderen. We gaan beginnen met de standaard 2x2. Hoe je de furnace floor het beste maakt, is door simpelweg een foundation plat op de grond te plaatsen en eentje omhoog te trekken. Als je dan deze verwijdert, zit je op de juiste hoogte van je furnaces. Je kan nu je 2x2 afmaken. Je hebt je honeycomb. Je kan hier eentje openlaten voor je honeycomb furnace. En het is belangrijk dat je hem achter in de hoek plaatst, zo ver mogelijk als je kan. Deze moet een beetje gedraaid en als je hem zo plaatst, komt hij over de lijn, zoals je kan zien. Als je hem een beetje draait. Kijk. Hier idem. Nu past hier een mooie window voor. Let erop dat de window natuurlijk naar de honeycomb kijkt, zodat je de hard side hebt. Hier plaatst een raampje in en voilà. Volgende layer maak je je triangles. Je maakt je exit met je raampje bij wijze van spreken. En je haalt deze weg. Hier is het net zo belangrijk dat je de eerste echt helemaal in de verre hoek plaatst. En de grond moet natuurlijk dat wel toelaten. En daar heb je hem. Dat voor beestje 1. Dan nu voor de nieuwe meta. Met de large furnace. Je plaatst eerst een standaard 2x2. En daar doe je triangles omheen. Je haalt nu de foundations weg. Je plaatst hier de muren. Zodat die straks nog wel... je moet de muren eerst plaatsen. Het komt namelijk wel eens voor als je de furnace hebt geplaatst dat je de muren niet meer kan plaatsen. Maar wat ik vaak graag doe is dat ik hier dan de cupboard maak. Hier bijvoorbeeld de cupboard komt. Plaats je furnace, maakt niet uit waar die komt. En wat nu belangrijk is, is dat je gewoon triangle roofs gaat plaatsen, meer niet. Furnace moet altijd als eerste. Doe je dat niet, kan het niet meer.
En let op dat je triangle roofs gebruikt, want je plaatst ze op triangles. Nou, op naar de dubbele furnace. Large. Even kijken. Volgens mij waren het er 6. Twijfel nu even. En om de upkeep zo laag mogelijk te houden, plaats je triangles. En je haalt de 6 weg. Wederom. Plaats je deurtje. Double door. Hop, hop. En om upkeep te besparen kan je kiezen om geen honeycomb te maken, maar om gewoon dicht te bouwen. Plaats je furnaces en zorg ervoor dat die recht staat en helemaal tegen de rand aan. En dan pas deze als het goed is ook. Belangrijk dat ik er wel goed voor ga staan. En kijk. Ja, we hadden hem net. Hij past ook net hoor, dus het is soms even een beetje spelen. Kijk, zo. Wat je nu gaat doen is je gaat de walls gewoon verhogen, nog één layer. Deze is ook vrij basic hoor. Maak ik natuurlijk van dicht. Hier komen je open frames die je ook gebruikt voor ladder hatches. Dan komen deze erin. Omdat je nu maar één wal nodig hebt om binnen te komen en geen honeycomb hebt gemaakt, zou ik hem zo laten. Kies je ervoor om dit ook nog eens af te sluiten als je bijvoorbeeld offline gaat en dit ook nog gebruikt. Dan zou ik niet alleen de zijkant honeycomb, maar ook de bovenkant door simpelweg eerst hier de walls op te plaatsen. En volgens mij kan het ook al nu. En dan ga je gewoon nog een layer hierop zetten. Heel veel mensen doen dit niet, maar dit is wel echt super handig. En zo wordt deze ook 2 keer zo duur. Jo? Nou, op naar mijn favoriet. Daar zijn we weer. Het kan zijn dat je andere muziek hoort of dat de overgang wat raar is. De server was net gecrashed. En we zijn inmiddels een half uur verder. Nou, op naar mijn favoriet. We plaatsen 1, 2, 3. En dan op dit punt 2 foundations aan alle kanten. Dat je een soort kruis krijgt. Of nou ja, gewoon letterlijk een kruis. Plaats een triangle hier. Dat wordt je cupboard room. En die kunnen we gelijk met 2 verhogen. En een raampje. Daar komt je cupboard, zeg maar. Dan gaan we eerst de furnaces plaatsen. Die zijn hier heel belangrijk. Plaats je de furnaces niet goed, is het hele ontwerp... Ja, naar de tering. Dan kan het niet meer. Kijk eerst of je hem goed in de hoeken plaatst. Dus zo. Trek hem dan iets naar je toe. En ga iets naar buiten. Dat is alles. Dan doe je hier hetzelfde. Tegenaan. Daar er tegenaan. Iets er vanaf. Zo. Doe je hier hetzelfde. Dit is een base die je vaak pas maakt als je al een base hebt. Of een furnace room die je vaak pas bouwt in een compound of bij een bestaande base. Want je moet hier wel wat dingen voor hebben natuurlijk. Zeker met die external walls. Maar hij is qua upkeep is die gewoon super fijn. Zo. Je furnaces staan. Laten we ook maar even een cupboard plaatsen. Dan kunnen we ook even zien wat die straks kost. Dan maken we deze gewoon even helemaal volledig voor het einde van de video. Dan doen we hier even een windowtje in. Zo. Wat we nu doen is we gaan de ingang bepalen. Die is altijd aan de andere kant. Dus hier.
En het moet duur worden om naar binnen te komen, hè? Dan krijgen we hier namelijk een deurtje, daar een deurtje, daar een deurtje, daar een deurtje. Dit maken we allemaal dicht. Hier kan je voor kiezen om een lootroompje van te maken of dicht te zetten. Ik heb hier vaak mijn stashes. Dus stel we hebben hier... En we willen natuurlijk upkeep efficient blijven denken en werken. Dus ik heb hier altijd gewoon een frame. En ik heb hier mijn kistjes. En hier kan bijvoorbeeld je hout, je charcoal of wat je ook wil, kan hierin. Deze maak je natuurlijk dicht. En die gaat ook twee hoog. En ja, je zou hier in theorie een tweede verdieping kunnen maken. Dat kan. En dan wil je hier natuurlijk ook even je wallframes voor hebben. Zo. Deze maak ik ook nog even dicht. En dan kies ik er zelf altijd voor om hier garage doors en normale deuren neer te zetten. Maar als het een furnace room wordt, dan komen er twee armored doors. Dat is wel altijd mijn voorkeur. Dus dit wordt je entrance. Dit wordt natuurlijk je verdediging. Omdat men dit ook vaak niet verwacht, kan je ze daar positief mee verrassen. Dan wil ik garage doors voor de betere access naar de furnaces toe. En natuurlijk ook voor de loot rooms. Zo. Nou, de access naar de cupboard lijkt me denk ik ook voor zich. Daar komt dan ook nog één armored door. En natuurlijk, het kan veel goedkoper, hè? Je kan natuurlijk ervoor kiezen om gewoon... Ik kan er gewoon voor kiezen om hier ook gewoon sheet metal te doen. Nou, dan plaatsen we nog even een hatch. En dan bouwen we dit ook allemaal dicht. En je zou hier misschien zelfs een shooting floortje kunnen maken. Of een peak point. Dat zou je kunnen doen. Ik laat dit nu even open. Maar hier zou je dan ook... een volledige loot room kunnen bouwen. Zo. Het ziet het er zo uit. Nou, het enige wat we nu nog even nodig hebben zijn de floor grills. En dat we dit even dicht gaan maken. En daarna de high walls. Natuurlijk, je kan hem ook naar metal upgraden, zoals je zelf wil. Ik hou furnace bases altijd van steen. En ook dit kan je net als die andere base, kan je gewoon honeycomb, hè? Ook van boven. Nou, nu pakken we onze high walls. En we beginnen altijd van achter naar... We gaan van achter naar voor. En wat hier belangrijk is, is dat je kijkt dat je de wal op de rand van de honeycomb van de TC zet. En dan op een rechte lijn mee naar de andere kant. Je plaatst hem er net in. Zo, dan moet hij wel recht. 1. Dan heb je er maar 2 nodig als het goed is. Deze kan hier opklippen en je kan hem hier tegenaan zetten. Die is hij daar dicht. En dan doe je hier hetzelfde. Even kijken. Tegenaan. Nou, dan wel iets verder hier naartoe. Nou, zo dan maar. Deze clipjes schuin richting de voordeur. Je kan hier nog wel door. De ingang zal wel wat smaller worden. Maar dat maakt niet uit. Begin niet je wal hier. Dan gaat het fout. Begin altijd je wal van de deur af. Kijk weer goed naar hoe recht die staat.
Zo. Hier weer hetzelfde. Past altijd net. En als het goed is, kan je hier nog steeds naar binnen. Kijk. En hij is helemaal dicht. Ze kunnen hier niet door. Als je hierop wil ladderen, dan komt hier. Zoals je hoort. Dit zal mensen volledig killen. En als ze dan hier zitten, dan zitten ze ook vast. Nou, je komt binnen. Je hebt je lootroom 1. Je hebt je lootroom 2. Je hebt een bovenverdieping. En je hebt natuurlijk... je furnishes. De upkeep van deze base. Met de armored doors natuurlijk. 3x3k steen. 12 high qual. 577 metal frags. Super goedkoop! Laat weten wat je ervan vond. Geef me tips als je die zelf hebt. En als je meer wil zien, laat het weten in de comments of kom even langs in mijn livestreams en vraag om hulp. Voor nu wil ik jullie allemaal bedanken voor het kijken en tot de volgende keer.